Hallo, ik ben Tom Stevens van MediaSheep. Ik ben een student aan de economie en ik heb mijn eigen bedrijf opgestart. MediaSheep is een bedrijf dat zich specialiseert in social media consultancy op basis van een aantal skills die ik binnen mijn opleiding heb verworven, zoals bijvoorbeeld data-analyse, creatief probleem oplossen, marketing, netwerken, projectmanagement. Dat zijn allemaal dingen die ik heb geleerd binnen mijn opleiding en die ik nu ook toepas. Binnen mijn eigen bedrijf natuurlijk. Ik heb nu een aantal klanten en ik moet zeggen dat het toch wel een vrij succesvol bedrijf is nu al. En ja, ik heb heel veel geleerd en ik heb ook merk ook dat ik vanuit mijn opleiding heel veel heb meegekregen waarmee ik ja, kan verder werken en wat echt nut heeft voor het bedrijfsleven natuurlijk. Een voorbeeldje daarvan is een stukje wat ik heb aangeleerd gehad, is KPI's slash dashboarden maken. En dat helpt heel veel bedrijven, ook voor mijn klanten, leer ik dat hun ook aan eigenlijk, om een aantal doelen te stellen op, aan de hand van KPI's, om op die manier duidelijk te zien, oké, wanneer kunnen we welk doel behalen? En natuurlijk wel in de vorm van sociale media doelen, om te kijken van oké, hoe kunnen we dat omzetten? Hoe kunnen we dus die doelen omzetten in echte meetbare gegevens, dat we daarmee kunnen verder werken, die we kunnen meten, daarmee kunnen verder werken. En die we kunnen analyseren en op basis van die analyse van de gegevens die we daaruit krijgen, kunnen we dan beslissingen gaan maken om bijvoorbeeld één ding wel te doen of het andere ding niet te doen. Dat is bijvoorbeeld een simpel voorbeeldje van data-analyse. En er zit ook een stukje marketing natuurlijk in, want aangezien je data analyseert, ga je er bepaalde gegevens uitkrijgen en ga je ook dat kunnen omzetten in marketing, in sociale media verschillen natuurlijk. Dus ja, dat is wel belangrijk. Om ja, jezelf bezig te houden met sociale media en die KPI's op te stellen, dan een dashboard te hebben waar je makkelijk in één overzicht kan zien van oké, hoe zit dat nu in elkaar? Dat is gewoon een heel simpel voorbeeldje. Misschien een ander voorbeeldje van creatief probleem oplossen bijvoorbeeld, dat ik ook heb meegekregen uit de opleiding die ook toepas, is bijvoorbeeld een klant van mij is een volkant winkeltje, een heel klein winkeltje is dat. En zij verkoopt tijdschriftjes, zeg maar. Nu, haar probleem is, die tijdschriften kun je gewoon in een supermarkt kopen. Of die kun je, weet ik veel, waar kopen. En je hoeft niet per se naar dat winkeltje toe te gaan om die tijdschriften te kopen. Maar ze wil natuurlijk wel ja, die tijdschriften verkopen en toch wel een speciale factor zijn of een verschil. Dat moet iets van een toegevoegde waarde zijn voor dat product, naar mijn mening, om dat ja, op te lossen. Dus ik heb haar creatief met haar samen liggen brainstormen. Kijken van oké, wat kunnen wij doen om ja, haar product toch te verkopen en een extra toegevoegde waarde toe te voegen. En we zijn er samen toen uitgekomen van oké, we kunnen ervoor zorgen dat u toch elke week eigenlijk die tijdschriften doorheen. Om dan eigenlijk op basis van wat u zelf ziet, dus te gaan kijken van oké, wat zou een klant in principe leuk vinden? Wat zouden zij interessant vinden? En dan dat in dat aan te raden en dat ook misschien een plakkertje door te steken of iets te doen waardoor ze het kunnen terugvinden van oké, dit zijn producten die de klant wel leuk vindt. Waardoor je eigenlijk een tijdschrift krijgt dat eigenlijk gepersonaliseerd al dingen heeft uitgezocht, gehad, die interessant zijn natuurlijk voor de klant die het boekje zou willen kopen. Dus zo is het dan een stukje van oké, hoe gaan we dat stukje toegevoegde waarde toevoegen? En hoe kunnen we daar creatief mee omgaan? En dat was dan bijvoorbeeld één voorbeeldje daarvan. Verder, ja, al mijn klanten zijn eigenlijk projecten waar ik beheer. Dat is allemaal één groot project waar we aan werken en waardoor we hun sociale media willen opzetten, verder willen helpen met sociale media enzovoort. Dus dat is allemaal ja, projectmanagement ook een heel groot stuk wat erbij komt kijken, klantrelaties en zo. Ja, het ondernemerschap, aspect, dat ja, spreekt voor zich natuurlijk, want ik heb mijn eigen bedrijf. Dus ja, dat is eigenlijk in het heel kort wat ik heb meegekregen van netwerkeconomie en hoe ik dat nu inzet om ja, mijn eigen bedrijf te runnen natuurlijk. Dus ja, bedankt voor het luisteren en ik hoop jullie te zien tijdens de eindpresentatie.